Toen je het even bijkomen van de simmerwarmte, nee, van de tropische weekend. Maar juist toch de hoogste temperaturen. En we hier juist letter op een reactie, maar hier en daar nog een enkele bui. Ja, en hoe buien sprutsen, de kans op buien we deze week wat grutter. We hebben eerst nog wel simmerwarmte. Het wordt nog een warme dag, morgen is nog een warme dag. We staan gewoon toch die omslag in het weekend. Laat ik het maar even op een berichtje zetten. Joen, eerst nog. De zinnen er redelijk bij, maar 20, 21 of 22 graden. Ik nog wel bewolking. En vannacht opklaringsbewolking, droog waar, 14 en 16 graden. En dan de wind, die zullen Delian, die valt haast heel en al stil. Joen en vannacht uit zuidelijke richtingen, zuid-zuidwest krijgt 1 en 2, misschien nog een lichte trein. Morgen zinnen, bewolking, er staat gewoon meer en meer bewolking en let er toch wel kans op een ruin of tongen bij. En die buienkans is dan het grust in het noordelijke pad van de provincie en in het waardgebied. Via dus een hege temperatuur, een warme dag, een flink warme dag, maar 22 en 24 graden. En de wind, die komt morgen uit de zuidelijke richtingen, en zuidwest of west, en die is zwak of matig. In de jontijd nog een paar buien, misschien in de nacht, en dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Op Waasje heb ik nog altijd een ruin of tongenbui staan, maar ik een sterke wind. Temperatuur zouden er bij de 20, 21 graden hinnen. En die 20 of 21 graden zullen we staan op tongetje en op vreed. Maar de zinnen erbij, tongetje en droege dag. Vreed werden een aantal buien met kans op tonger. En dan komt die omslag in het weekend. Maar een sterk buiig waartype, maar nog wel 20, 21 of 22 graden. Met pittige buien. En dan is het die maar het meest droeg waar. En dan wordt het flink weer. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.